De expo-ruimte van Kunstbende, ingericht op David Doeve. Hoe was het om weer met de werken van de deelnemers aan de gang te gaan, David? Het blijft toch altijd weer een uitdaging om met de deelnemers aan de slag te gaan. Het is wel altijd heel leuk om te zien, met name dat je al vooraf een kijkje krijgt in eigenlijk een beetje in de hoogte van de deelnemers in dit geval. En vooral ook het thema elke keer weer anders verbeeld moet je natuurlijk zeggen, zien in dit geval. En een verrassend resultaat deze keer weer, wederom al. En hoe belangrijk is het dat leerlingen van middelbare school zo'n expositieruimte eigenlijk ineens krijgen en hebben? Met name als je zegt, we hebben het hier over deelnemers die vaak geïnteresseerd zijn in de categorie of in de desbetreffende in de kunsten. En die hebben eigenlijk nog geen benul ergens waar ze nou eigenlijk echt in terechtkomen. Ze vinden het heel leuk om zelf dingen te maken, ze schilderen wel eens thuis en dat is goed en ook zeker blijven doen. Maar het is toch weer andere dingen waar je tegenaan gaat lopen op het moment dat je echt een expositie gaat hebben en waar je tegenaan loopt. En daar begeleidt Kunstbende de leerlingen in om wellicht nog een veel reëler beeld te scheppen van waar je eigenlijk naartoe gaat dan wat je al krijgt als je bijvoorbeeld gewoon de school gebruikt, om een schoolleerling hebt. The legacy I leave behind be the seed that'll keep the flame. I don't ask for much, but enough room to spread these wings. And the world finna know my name. I don't beg from no rich man, and I don't scream and kick when his shit don't fall in my hands, man. 'Cause I know how to steal 30,000 love against my love. Wat is Kunstbende voor ons? Misschien interessant, omdat er zoveel te beleven is en dat je zoveel kan doen en dat je wel echt een kans krijgt om iets te doen. Ja. En alles is gewoon interessant. Maar waarom is het nou zo tof dat dit er is? Ja, omdat spelen leuk is. Ik denk dat een kind altijd al speelt met soldaatjes of met wat dan ook, een andere wereld creëren. En als je dat op toneel kan doen, spelen is leuk, maar in de letterlijke zin ook. Niet toneel spelen, maar gewoon spelen en plezier maken. En durven, en ze durven het hartstikke. Dus het is tof. Dus iedereen meedoen? Ja, zeker iedereen meedoen. Ik vind het fantastisch dat jongeren zo cultural minded zijn, dat ze dit aandurven. Dus ook heel erg leuk om naar te kijken. Ik denk dat het publiek zich ook erg geamuseerd heeft. Ja, ik vind het gewoon heel belangrijk dat er met de jeugd wat gedaan wordt. Op zomertour, Kunstbende sowieso al is voor die scholen, alles. Ik bedoel, ik sta hier versteld gewoon. Dit is mooi. Dit is heel mooi. Dit is bijna de leukste dag van het jaar. Dit is de leukste dag van het jaar. Push my seat